niet wil, waar ik later spijt van krijg. Dat wil ik niet meer. Niet nog een keer. Het was echt... Je hebt geen idee. Maar je gaat er geen rare dingen doen? Nee. Nog niet. Maar deze situatie is echt niet goed voor me. Maak je geen zorgen, er is helemaal niks met je aan de hand. De manier waarop je dochter zich gedraagt, hè? Ze mag dan jouw prinses zijn, maar ze is niet de prinses van Meerdijk. Ik zeg gewoon dat Mike weg moet gaan. Nee, dat zei je niet gewoon. Omdat hij niet wegging. Jij weet al wat de regels was op contactverbod, hè? Die zijn me inderdaad bekend, ja. Nou, dan weet je ook wat de consequenties zijn als je die overtreedt. Dit is toch belachelijk dat hij moet opstappen als zij in zijn buurt komt? Ja, dat mag je vinden, Rick, maar zo werkt zo'n contactverbod nog eenmaal. Ze is totaal geobsedeerd. Ik dacht dat Nout je vriend was. Ja, klopt, maar hij zou het met me eens zijn. Nee, want hij weet namelijk ook wat hij allemaal heeft gedaan. Nee, hij is geen liefertje. Dat weet ik, maar hij is ook vader. Net als ik. En hij wil graag contact met zijn kind. En dat snap ik. Ja, zou je ons nu met rust willen laten? Je hebt je punt gemaakt, dus... Misschien moet je wat minder aan jezelf denken en meer aan Nola. Ik denk alleen maar aan Nola. Ik kan jou niet onder druk zetten. Je bent heel belangrijk voor me. Maar het is Nina ook. Ik kan niet zomaar tussen jullie kiezen. Ik moet voor mezelf zorgen. Jij blijft gewoon bij Nina. En ik kan je nooit meer zien. Het zal nooit iets worden tussen ons. Oh, top. Mag ik eentje van je stellen? Ja hoor. Bordjes, jij gaat me nu vertellen waarom je met die sportels vandaan komt. Rick wil weten of jij er hetzelfde over denkt, dat er geen plek is voor Mike in Nola's leven en dat wij er alles aan moeten doen om hem zo ver mogelijk bij haar vandaan te houden. Dat is toch zo? Ja, natuurlijk. Je hoort het. Mijn mening blijft onveranderd, dus doe ermee wat je wil. Wie is daar? Roomservice. Maar ik heb helemaal niets besteld. Ik kan maar één reden bedenken waarom Bing jou hier gesteld heeft. Jij bent nog steeds zwanger.